geld moeilijk. Ik zal de kar heen pakken. Wat maken we dan? Wat er even gebeuren, maar. Nou, ik hou even een paar putjes. Ja. Even een scorertje. Ik dacht even zo, even een beetje zestel in die boxen. En bij die beesten, hé. Ja. Toen eerst even een beetje biksen van gooien. En mijn scherpenballons. Ja. Ja, en dan hou je tijd even die baal die je test je. Ja. Laat het mes op even plastic eromheen. Beetje koel ervoor. Klopt het dat je voor een bedrijf aan het werk bent? Ja. Hoe heet dat bedrijf? BVL. Klusjesbedrijf. Ja. En van waar je dat bedrijf? Van hem en van mij en van nog één. En die zit op school. En waarom ben je maar een bedrijf begonnen? Omdat we leuk en... We winnen het begon met een hut. En die hut gingen we eerst nog wel wat hout op. Gewoon zochten we. Toen konden we naar de vinden en wie dacht nou weer zo mooi hout dat we vonden. Dus dachten we, dan geven we jotje en dan kunnen we mooi hout halen. Dus toen ben we met bedrijf begonnen. Wij zijn ongeveer de jongste ondernemers van Nederland. Dus dat is wel heel mooi. Ja. Maar dit is eigenlijk dus hier een bedrijfsruimte. Ja. En ja, we maken hier alles van hout en dat kopen we dan. En verdien je nog een soort geld? We hebben wel een keer bijna Ja, toen 100 zeppen. Maar dan ben je echt lang bezig. Dan ben we gewoon een jaar hier bezig geweest. 400 euro? Ja. Maar even waren die hele vlier dat we horen 250 euro. Ja, Dus maar deze bouw van de ja, bodem erbij. nog wel meer geld. Oh, dus je hem stoppen het weer in het bedrijf, je hem investeren. Ja. En van bouw. Zoals hier komt uw plan binnen, hier komt nog een bank en tv en zo. Kijk, deze was het. Ja, deze kleine. Goedemorgen. Zo, goed zo. Rustig. Kijk, geef eens wat in mijn hand. Hoog. Zo, niet te voor staan. Braaf, beestje. Goed. Je moet zoveel mogelijk hebben. Ja, maar dat goed zijn hè? En maar wat voor putjes ben je begonnen? Gasmeen, onkruidwieden. Ja, toen de hersenknippen of zo. Wat de meeste band, tegenwoordig, die zitten al hier achter zijn computer en telefoon en zo. En wij hadden nog steeds heel veel boeten. Ja, En dat elke dag eigenlijk. vinden ze heute bij me wel heel mooi. Binnenkasten. Ik weet het wel, Tim. Nee, die begint Wist u dat net, wat je me niet horen kan? Nee, Nou, de nooit zo. nou eerst door het geld, hè? Ja, Nou hier, wat zijn we? ja. Je gaat tussen jullie tweeën in staan. Dans is passie. Ja, dat is echt waar. Dat is gewoon alles. Dat is mijn hele leven. Stoer. 2, 3, 4 en neer. Ik doe jazzballet. En we kijken, hoor, straks in 2018, ik moet even terugrekenen, dan word ik 70 en dan geef ik 35 jaar les. En rol op. En jullie, vuisten. En nou naar beneden, zo laag als je kunt.
Het moet klikken tussen de leerlingen en mij. Want ik heb leerlingen die zitten al 20, 30 jaar bij mij op les. Dat wil je niet weten. Zij niet weg te branden. En ik ben best niet altijd even vriendelijk hoor tegen hun. Ik ben heel eerlijk, ik ben open en recht. Ze zien van mijn gezicht wat ik ook wil en wat ik doe. Ik ben een open boek voor de kinderen. Keurig! Niet te diep. En laat los. En rol op. Andere kant, oh wat mooi. Ze is heel erg lief. Ze doet heel erg aardig tegen me. Ze is grappig, ze is lief. Dansoefeningen uitleggen. Daar snap ik wel wat van. En daarom snap ik het heel erg goed. En ze is net streng. Ik ben streng, als iets of fout, maar ze mogen, het moet beter of mooier. Dan krijgen ze ook een compliment van mij. Maar ik strooi niet met complimenten. Want dan is het niet meer echt. Nee. Hou die muziek. Tenen strekken. Stap, stap, chassé. Stap, stap, chassé. Laag, laag, hoog, hoog. Muziek maken met je lichaam. Laag, laag, hoog, hoog. Ja, ik ben best wel, ik ben zowel letterlijk als figuurlijk een oude balletjuf. Maar ik hou erg van regels, van normen en waarden. En discipline. Want ik hou er helemaal niet van als ze zitten schreeuwen en tieren en aan elkaar zitten. Dat hoort niet bij ons. Dat vind ik, maar ze moeten wel plezier hebben. En dat moeten ze ook uitstralen. Teen, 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 teen. Ja! En hoger. En hoger. En hoger. Kik. Ja. En dan moet je net ook doen of wil je iemand schoppen. Ik vind het zo mooi dat de kinderen mooi rechtop kunnen zitten, mooi rechtop kunnen staan. En daar geniet ik van. Wanneer ik voor de klas sta, ben ik niet met mezelf bezig. Dan ben ik alleen maar bezig wat de kinderen doen. Want want je bent wel met een lichaam bezig. Hè? Dus ik moet wel goed lesgeven. Dus ze moeten niet geblesseerd raken of foute dingen doen. Want dan, een kind kan ik verknoeien. Kijk, als je wat ouder wordt, jammer dan is het je eigen schuld bij. Dus nee, zo bedoel ik het ook niet. Maar snap je een beetje wat ik bedoel? Hou die maat! Maat houden! Ik loop heel hard weg. Maat houden! Maat houden hoor! Snel! Ja! Oké. Heel erg voor jezelf klappen.